Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Hollandaca dil kursumuza hoş geldiniz. İnanmak başarmanın yarısıdır. Yeni bir dil öğrenmek biraz sabır, çok emek, dikkat, azim ve disiplin ister. Bu dersimizde Hollandaca dil bilgisinde çokça kullanılan The enkelvoud and meervoud naamwoorden, yani tekiller ve çoğullar konusunu ele alacağız. Başarılar diliyorum. Het gebruik van enkelvoud en meervoud. Bu dersimizde Hollandaca dil bilgisinde çokça kullanılan tekiller ve çoğullar konusunu öğreneceğiz. Enkelvoud, enkel, tekil. Meervoud, çoğul demektir. In deze les gaan we het gebruik van de enkelvoud en de meervoud naamwoorden leren. En hoe gebruiken we dat eigenlijk? In het algemeen, er zijn wel een paar regels. Het gebruik van de enkelvoud en meervoud naamwoorden. Je maakt het meervoud vaak met en of een. Eén arm, twee armen, één tand, twee tanden. Kijk naar de woorden met een korte klank. Burada da één pan, Vijf vijf pannen. pannen, één bed, tien bedden. Bedden, ja. Kijk naar de woorden met een lange klank. Eén been, twee benen, één muur, drie muren. Hecelemede farklılık olduğunu dikkatinize çekiyorum arkadaşlar. Ömrünün uç saati. Einbein, bir bacak. Zweibeinen, E düşmesi söz konusudur. Einmuur, Dreimuren. İkinci U burada düşer. Dikkat ediniz. Diğer kısımda. Het gebruik van enkelvoud en meervoud. Meervoud, als een meervoudnaamwoord beëindigd wordt met F of een W. Çoğulu ise bunun S ve Z'dir. Mesela, een huis, vier huizen. S, Z'ye dönüşmektedir. Çoğul olduğu zaman. The last letter F, ismin son harfi F ise je schrijft het meervoud met een V. V ile yazılır. Örneğin, één neef, bir kuzen. Drie Üç kuzen. neven. F, N, Sevenler. V'ye değişir. Üç kuzen anlamına gelir. Meervoud op een S, eğer ki bir isim S ile biterse, koma S dediğimiz apostrof S alır. Nasıl? Zelfstandige naamwoorden die eindigen op E, L, M, N, R krijgen in het meervoud meestal een S. Pauze, pauzes. Tafel, tafels. Bezem, bezems. Spurje, Ja. spurjeler. Kussen, kussens. Yastık, yastıklar. Kamer, kamers. Oda, odalar. De laatste letter, een S, je schrijft het meervoud met een Z. Zelfstandige naamwoorden, fun, meer dan één lettergreep op uur of eer, eindigen personen krijgen in het meervoud een S. Monteurs, Winkels. winkeliers, winkelier, winkeliers, alışveriş yapan kişi, kişiler. Daha ayrıntılı bir şekilde bir sonraki videomuzda ele alacağız. Yusuf, zou je alsjeblieft deze woorden nog een keer herhalen? De brief. Meervoud. De brieven. De dief. De dieven. Netjes. De drijf. De druiven. Het geloof. De geloven. Bravo. De golf. De golven. Netjes. Het lijf. De lijven. Netjes. De neef. De neven. Bravo. We gaan proberen deze woorden te vertalen naar het Turks. Eerst de brief, de brieven. Mektuplar. Bravo. De dief, de dieven. Hırsızlar. De druif, de druiven. Üzümler. Het geloof, de geloven. İnanç, İnanç inan. ve inançlar. Güzel. De golf, de golven. Dalgalar. Bravo. Het lijf, de lijfen.
Dat weet ik niet. Vücut. Vücut, vücut var. Okay. Evet. De neef. Kuzenler. Bravo. Thank you all. Ja, alsjeblieft. Iklim, we gaan verder. Zou je alsjeblieft je microfoon aanzetten? Dank je wel. Het advies. De adviezen. Juist. De baas. De baas. De bazen. De doos. De dozen. Het glas. De glazen. Netjes. De lens. De lenzen. Netjes. De muis. De muizen. De poes. De poezen. De reis. De reizen. Netjes. De reus. De reuzen. Reuzen. Wij gaan verder nog een keer vertalen naar het Turks. Het advies, de adviezen. Bilgi, bilgiler. Tavsiye, tavsiyeler. Ja. Oké, bravo. De baas, de bazen. Chef, şefler diyebiliyorum. Patron, patronlar. Patron, ja. Okay. Doos, kutu, kutular. De doos, de dozen. Dankjewel. Yusuf, je gaat verder. Het glas, de glazen. Bardak, bardaklar. Bravo. De lens, de lenzen. Bildiğimiz lensler. Gözlensi ve lensler. De muis, de muizen. Fare ve fareler. De pus, de puzen. Dişi kedi ve dişi kediler. De reis, de reizen. Yolculuk, yolculuklar. Güzel. Seyahat, seyahatler. Seyahat, aynı seyahatler. Anlamda. De reus, de reuzen. Ja, ik weet het niet. Ja. Sorry. Deve. Deve, develer. Ja, şey, deve derken. Dişi deve. Hayır. Cücenin tam tersi. Anladım. Dev. Yani deve olarak deve değil dev, de. Dev. Deva, dev, ha, dev, dev, dev. Devler. Evet. Devler. Evet, devler. Dev. Dev. Resim düştü. Teşekkür ederim. Devam ediyoruz Yusuf Bey. Dönüş, dönüşün. Burun, burunlar. Okay. De grens, de grenzen. Sınır, sınırlar. Güzel. Sınır, sınırlar. De hals, de halzen. Nee, ik weet het niet. Ja, ik ga het. Boas, boas. Boas, boin, hals. Boin, ja. Hals. De huis, de huizen. Evler. Goed. De keus, de keuzen. Seçim, seçenek. Seçim, seçimler. Bravo. De laars, de laarzen. Çizme, çizmeler. Ja. Yeah. De prijs, de prijzen. Fiyat, fiyatlar. Goed. De roos, de rozen. Gül, güller. Ja. Yeah. De vaas, de vazen. Vazo, vazolar. Vazo, vazolar. Bravo, goed gedaan. Ik wil graag van Phyllis. Phyllis, kan jij deze woorden voor ons met rustige manier vanaf de neus voorlezen, alsjeblieft? Hollandisch ook, ja, de neus, de neuzen en dan. De neus, de neuzen, de grens, de grenzen, de hals, de halzen, de huis, de huizen, de keus, de keuzen. Keus. Keus, keus. De okay. Keuze, de laars, de laarzen. De prijs, de prijzen, de roos, de rozen, de waas, de wazen. Vaas, vaas, vazen. Oké, dankjewel. Hartstikke netjes. We gaan door met zelfstandige naamwoorden die uit andere talen komen, krijgen vaak S in het meervoud. Zoals, dat is een Franse woord, cadeau, cadeaus. Tram, trams. Film, films. Hotel, tells. Station, stations. Microfoon, microphones. Ja. Zelfstandige naamwoorden die eindigen op een medeklinker met een A, I, O, U of Y krijgen in het meervoud een komma S. Thema, thema's. Taxi, taxis. Auto, auto's.
Paraplu, paraplus. Baby, babies. Hobby, hobbies. Met comma s. Yeah. Zelfstandige naamwoorden die eindigen op een e met een trema krijgen in het meervoud ook een s. Loger, logés. Franse woord. Fransuzca bir kelime olduğu için. Meervoud op een. Zelfstandige naamwoorden die op twee of drie medeklinkers eindigen, krijgen in het meervoud en. Woord, woorden. Fits, fietsen. Kast, kasten. Worst, worsten. Zelfstandige naamwoorden die eindigen op au, o, ai, ö, i, u, ui, met een medeklinker krijgen in het meervoud en. Trein, treinen. Gordijn, gordijnen. Deur, deuren. Papier, papieren. Boek, boeken. Vrouw, vrouwen. Tuin, bahçe, tuinen, bahçeler. Zelfstandige naamwoorden die eindigen op ai, ai, ö, krijgen in het meervoud een of een. Rij, rijen. Reu, reuen. Trui, truien. Kazak, sweater, sweaterler, kazaklar. Zelfstandige naamwoorden die eindigen op één klinker en een medeklinker verdubbelen de medeklinker in het meervoud. De man, de mannen. De fles, de flessen. De kip, kauk, de kippen. Het bos, de bossen. De kus, de kussen. Buradaki öpücük anlamı. Uitzonderingen. İklim Hanım'la rica etsem devam edebilir mi? Hocam. Het bad. De baden. Bravo. Hador. Bedragen. Bravo. Bedragen. Hador. Het blad. De bladen. Bladeren. Of bladeren. Allebei bladeren. Mag. Ja, blad, de bladen of bladeren. De bladeren. Ja? Bladeren. De dag, de bladeren. Dagen. Heel goed. Het glas. Ja. De glazen. Netjes. Het pad, de padden. Paden. Paden. Mm-hmm. De slag, de slagen. Netjes. Het slot, de sloten. Netjes, heel goed gedaan. Dankjewel. Mag ik aan Perak vragen om door te lezen, alsjeblieft? Okay. Ja, we zijn bij het dak. Het dak, de daken. Waardoor? Het dal, de dalen. Het gat, de gaten. De oorlog, de oorlogen. De weg, de wegen. Wegen. De wegen. Wegen. Het schot. Heel goed. De schoten. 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 Het. Heel goed. Bravo. Het verslag. Verslag. De verslagen. Verslagen. Heel goed. Het spel. De spelen. De spelen. Nog een keer. De spelen. De spelen. Oké. Okay. De bladen zijn de tijdschriften. De bladeren zitten aan de boom. Dit is geen en tussen. De bladen. Oké. Okay. Böylece bir küçük hatayı da düzeltmiş olduk. Zelfstandige naamwoorden die eindigen op een dubbele klinker en één medeklinker verliezen een klinker in het meervoud. Jane.
iki sesli harf barındıran isimler çoğul yapılırken bu iki sesli harften birisi çoğul haldeyken düşer. The man, ay, the man'ın adam, ay, aylar. Yani man, man'ın adam, adamlar olacaktı. Ay, dikkat edin arkadaşlar. Had been, the bane'ın, the bone, the bowman, ağaç, ağaçlar. Had ür, the ürün, saat, saatler. Ama sanki double varmış gibi de okumaya devam ediyoruz sanki ja, bir yandan. Ja, precies. Dan lees jij nog steeds met een lange klank. Ja, heel goed. Het uur, uren, niet uren, bijvoorbeeld. De boom, bommendeelboel. Dat wordt een bom. Bomen. Het been, benendeel, mesela. Benen. Heel goed dat je dat zegt. Ja. De maan, manendeel, mesela. Manendeel. Manen. Dan moet je echt langer voorlezen, net als dat je eigenlijk schrijft. Alleen je ziet het niet. Oké? Zelfstandige naamwoorden die eindigen op een i, is, in, of ien, eindigen ze op e, dan krijgen ze ze e's of e'en. De provincie, il, de provincies. De bacterie, bacteriën. De knie, knieën. Da burada. Diktee, diktees. De zee, zeeën. Hatta bu iki e'nin yerine de e üstüne de iki nokta konur arkadaşlar. Bu tür durumda e'yi kaldırabilirsiniz ikinci e'ye. Yeah. Birazdan gelir o. Bijzonder meervouten. Harika. Eğrin in het meervoud. Çoğullarda nasıl kullanılır? Het blad. De bladeren. Het ei. Yumurta. De eieren. Het kind. De kinderen. Het volk. Halk. De volkeren. Halklar. Milletler. Ja. Het rund. De runderen. Het rund. Dana. Oké. Okay. De runderen. Het rund sığır demek bu arada. Dana kalf. Sığır, evet. Evet. Het kalf, dana. De kalveren, danalar. Het lam, kuzu. De lammeren, kuzular. Het lied, şarkı. De liederen, şarkılar. Het rad, de raderen. Het beende, beenderen, botten. Kemikler ya. Kemikler ya. Klinker whistling. Sesli harfin değişmesi durumu. Het lid. De leden. Bir üye. Üyeler. Het schip. Bir gemi. De schepen. Gemiler. De stad. Şehir. De steden. Şehirler. Het woord heden, de moeilijkheid, zorluk, de moeilijkheden, zorluk, zorluklar. De bijzonderheid, özel, de bijzonderheden, özel, özellikler. Ien, de koe, de koeien, inek, inekler. De fla, de flaaien, vruchtentaart met brooddeeg. De flo, de vlooien. Bit, bitler anlamında. Man wordt lui of lieden. Koopman, tüccar. Kooplui, tüccarlar. Kooplieden, tüccarlar yine. De timmerman. Tamirci. Marangoz. Marangoz işlerini yapan. De timmerlui, marangozlar. Timmerlieden. Zeeman, denizci. De zeelui veya de zeelieden, denizciler. Maar, de Engelse man, de Engelsen. De Franse man, de Fransen. De Duitse man, Duitsers. Bir şey sorabilir miyim? Yani manla bitmesine rağmen, hani man sonuçta. Hani zeyman, zeymanın
hani gibi geliyor yani evet, olması. Evet, Zeymanın derseniz de yanlış olmaz, onu başta söyleyeyim ben. Ama daha net bir şekilde demek isterseniz Zeylau of Zeyliden. Mesela Jungmann, genç adam. Jungelau, genç çocuklar, gençler. Jungmann'ın yine genç adamlar anlamına gelir. Büyük bir fark olmaz efendim. Teşekkür ederim. Rica. Latince word'un arkadaşlar. Met Latince Meerfout. Latince kelimelerin çoğulu. De Musicus. De Musici. De Medicus. De Medici. De Politicus. De Politici. Met een Nederlandse meervoud of een Latijns. De college, okul, college, ders, da gelebilir. De colleges of college. Het tentamen, bütünleme sınavları diye düşünün. De tentamens, tentamina. De basis, the basisen of basis. De crisis, the crisisen of crisis. De Ateneum, de Ateneums of Athena. Athenea, Athenea. De het museum, de museums, musea. Catalogus, de catalogussen, catalogie. Ja. Yeah. Cataloglar. Met een Nederlandse meervoud. De cactus, de cactussen. Cursus, cursussen. Crocus, crocussen. Genereum, geraniums. Son kısım biraz sıkmış olabilir ama. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Soru, öneri ve görüşleriniz olursa hem Facebook hem de YouTube sayfamızda paylaşabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Saygılarımla arkadaşlar.